Nou, we hebben nou de Hollandse Winterweken. En het houdt in, dat is een actie van 6 weken. En dan hebben we elke 2 weken hebben we een andere burger. Dat is de Snitsburger, de Heinzburger en de Friendshipburger. En het mooie is natuurlijk dat het een landelijke actie is en dat er eigenlijk 2 burgers eigenlijk een beetje van je binnen naar ons restaurant. Wij doen het ook in het Fries, omdat we het belangrijk vinden dat de mensen niet weten dat wij een Fries restaurant binnen en een Nederlands restaurant. En als ze hier komen en we heen de gaten dat ze Fries praten, vinden we het ook heel belangrijk dat wij Fries weer rondpraten. En de mensen vinden zich daar vaak ook heel erg prettig bij. Ja, we moeten natuurlijk even een extra tintje aan, omdat het natuurlijk hier in Snits is. En ze kennen vanuit 12 uur kennen ze hier komen, de gasten. En als ze reden zo'n nekken hebben en de eerste 50 gasten binnen, dan krijgen ze van u een gratis snitsmenu met een McFlurry stroopwafel. En de eerste 50 mensen, dus dat is hartstikke leuk. Dus we hopen dat het lekker druk trekt. Ja. Goedemiddag. Hallo. Is hier een snitsburger te krijgen? Ja, die is er. Ik vind het zo'n leuke actie. Ik heb nog wel een keer oude redens van mijn man, maar ik denk deze moet ik maar even aan mijn lekker. Nou, de snap van de hemel vind ik lekker, maar ik denk dit is echt verrukt voor.